Its Wiersma van Brandgem libbe van 1878 tot 1964. Zijn artistieke leven kreeg vorm op de Haagse Academie en hij maakte namen maar zijn klassiek realistisch werk dat er vaak in opdracht maken. Maar zijn vrije werk weer impressionistisch en dat bracht hem de vergelijking met Monet. Nou, dit is een heel exemplarisch werk voor Its Wiersma, voor zijn vrije werk dan, hè, want hij laat hier dat realistische los, hè, wat hij in zijn opdrachtwerk wel heeft. En hij durft hier met een paar penseelstreken, durft hij gewoon zijn zoontje weer te geven op een hele lichte manier. Met een paar vlekken, letterlijk gewoon een paar streken, vangt hij het licht hier, prachtig dat die lichtinval, zo van linksboven, vangt hij dat in één keer. Dit is een van zijn topwerken hoor, er zijn een aantal andere van hetzelfde formaat, soms zelfs nog iets kleiner, die diezelfde uitstraling hebben, diezelfde vrijheid. Van beide schilders hingen er zo'n 150 werken in het museum, zorgvuldig selecteren door directeur Paulo Martina hemzelf. Toen ik hier 2,5 jaar geleden begon, heb ik heel goed gekeken naar de collectie. Ik heb toen ook een beleidsplan opgesteld waarin ik zeg dat ik het tentoonstellingbeleid wil afstemmen echt op die collectie. En een kerncollectie daarin benoemen en daar horen deze twee kunstenaars bij. Vorig jaar was dat met Thijs en Evert Rinsema. Met die grote tentoonstelling die we hebben gebracht. En dit jaar is dat met Its Wiersma en Siert Geertsma. We hebben van beide kunstenaars meer dan 400 werken in de eigen collectie zitten. En dat zijn niet de minste werken. En het is natuurlijk fantastisch als je daar iets mee, een mooie tentoonstelling mee kan opbouwen. Siert Geertsma van Appelskeer leefde wat later, van 1896 tot 1985. En in zijn oeuvre binnen wel zo'n stilen verzint worden, waarvan het neo-impressionisme de wichtigste is. Geertsma maakt een paar heel bekende werken, waaronder de Marskramer en Grietje Mooiwaar. En hij stiert onder het grote publiek ook bekend om het feit dat er aan elke hoorn maar één vinger hier. En dat zwargen voor een heel eigen stijl. Waarom combineert Martina deze twee schilders in één tentoonstelling? Wat je ziet is dat bij Its Wiersma, die vertegenwoordigt zeg maar, het realisme en het impressionisme. En Siert Geertsma, die is een beetje impressionistisch begonnen, gaat door op het neo-impressionisme en het expressionisme. Dus ja, het is ook qua tijd is het een mooie opeenvolging van die twee kunstenaars. Daarnaast is Its Wiersma een man van de wereld, zeg maar. Die gaat door heel Nederland en legt daar allerlei plekken vast. En Siert Geertsma, die gaat juist na zijn academie terug naar zijn geboorteplaats, Appelscha. En legt alleen maar die regio vast, in landschappen en in mensen. Dus het is een mooi contrast, die twee aan de ene kant. Aan de andere kant is het ook heel mooi aansluitend met elkaar. Maar er zijn meer parallellen. Dus er zijn verschillende parallellen te vinden, waardoor het heel mooi naast elkaar kan hangen. Die parallellen liggen met name in de onderwerpen die de schilders kiezen. Portretten, landschappen en haar verboenis met de boerenmierskip. Sympathie met de gewone man, dat zie je bij allebei. Het heeft natuurlijk ook met hun achtergrond te maken. Maar het heeft ook te maken met het feit dat ze daarin volharden. Want er is een bekende uitspraak van Sluiter, die in de gaten heeft dat het heel goed gaat met Wiersma. En die zegt dan van ja, je hebt nu een grote naam, iedereen kent je, daar moet je je prijzen ook op aanpassen. Ga dat ook maar verdubbelen, bij wijze van spreken. Maar dat doet Wiersma niet. Want hij wil dat iedereen zijn werk kan kopen. Dat zegt iets over de kunstenaar. Dat hij dat belangrijker vindt, bij wijze van spreken. En wat dat betreft lijken ze heel erg op elkaar. Wat meest zich naar volle uitvreetje bij zo'n tentoonstelling is
Kennen topstikkings als deze zich ik echt kwalitatief spiegelen onder dat van bijvoorbeeld een Van Gogh of een Monet? Nou, absoluut. Die vergelijking durf ik echt wel aan te gaan. Als je de beste werken van Siert Geertsma ziet en zijn eigenzinnigheid, zijn manier van werken, zijn manier van schilderen, durf ik dat absoluut te vergelijken met een Van Gogh. Daar heb ik geen enkele moeite mee. En dan niet alleen bijvoorbeeld in zijn stijl en zijn manier, zijn eigen stijl van schilderen, zijn onderwerpen. Maar ook het feit dat hij zich in een bepaalde omgeving begeeft. Hè, en daar op zijn manier de werken gaat maken zonder dat hij zich wat aantrekt van zijn omgeving. Dat vind ik typerend voor hem. Maar ook dus de kwaliteit van het werk zelf. De mythe rond een Van Gogh, de mythe rond zo'n Monet, dat is natuurlijk ook opgeklopt. Hè? Dat verhaal is groter gemaakt dan het eigenlijk is. En wat ik gewoon wil aantonen aan deze tentoonstelling, maar ook meerdere tentoonstellingen die we hier organiseren, is dat die kwaliteit ook hier ligt. Het heeft misschien niet die uitstraling en ze waren niet zozeer pioniers als een Monet en een Van Gogh, maar zijn ze daardoor mindere kunstenaars? Dat kan je natuurlijk afvragen.